zagen we dat de Heer spreekt over de opname van But de he's kerk. also sending me to speak prophecy En hij zendt mij ook om profetie uit te spreken, that is shaking the entire earth. die de hele aarde doet beven. We have for some time now, Enige tijd nu we have been looking at the prophecy of the coronavirus. hebben wij gekeken naar de profetie van het coronavirus. How I spoke that prophecy Hoe ik die profetie heb gesproken. more than 4 years ago. Meer dan 4 jaar geleden. I guess from this point on, Vanaf dit moment it is going to be very important. gaat het heel belangrijk zijn. Absolutely very critical Heel belangrijk that the Church of Christ, dat de kerk van Christus, that the bride of Christ, dat de bruid van Christus and all the inhabitants of the earth anyhow for that matter, en alle inwoners van de aarde, hoe dan ook in dat geval, checking the prophecies of the Lord die bekijken de profetieën van de Heer, that I am posting in the web die ik op de website post, when I go live on Jesus is Lord Radio. als ik live ga op Jezus is Heer Radio. But we have seen Maar wij hebben gezien that when the Lord sent me, dat wanneer de Heer mij zond, the 2 prophets of Yahweh, de 2 profeten van Yahweh, and we are 2 as you know, en wij zijn met z'n tweeën zoals u weet, when he sent me toen hij mij zond, to speak to the nations of the earth, om te spreken tot de volken der aarde, to speak to you people, om tot u te spreken, mensen, that there is a big disease coming. dat er een grote ziekte op komst is. Those were weighty words. Dat waren zwaarwichtige woorden. Those were earth-shaking words. Dat waren onwankelbare woorden. And that's why you see, En dat is waarom u ziet, they have captured the entire earth dat zij de hele aarde in de greep hebben. and struck the earth En de aarde getroffen hebben with the unthinkable death met de ondenkbare dood. at this hour. In dit uur, Blessed people. gezegende mensen. And so, En dus, the conversation het gesprek that the Lord is having with the nations now dat de Heer nu met de volken heeft, is a dreadful conversation. is een ontzagwekkend gesprek. Because you see dead bodies everywhere. Want wij zien overal dode lichamen. Out of those words. Vanwege die woorden. December 1 december 2015. 2015. And it's amazing En het is verbazingwekkend that those words dat die woorden were lying there daar gelegen hebben within the net, within the online networks, op het online internet. within the internet. And nobody ever big disease Een grote ziekte. will strike. I said, Ik zei, the big disease de grote ziekte will cause zal ervoor a zorgen severe disease distress. dat er een ernstige ziekte-ellende is. Number 5, Nummer 5. I said Ik zei that the big disease dat de grote ziekte would cause a disease emergency. een ziekte-noodtoestand zou veroorzaken. And so you see the World Health Organization is now up on the emergency. En dus wij zien dat de Wereldgezondheidsorganisatie nu over de noodtoestand spreekt. A global emergency zone. Wereldwijde noodtoestand. And I said, Hij zei, number 6 or 7, whichever, nummer 6 of 7, I said ik heb gezegd that when these words are fulfilled, dat wanneer deze woorden vervuld worden, that disease die ziekte strikes the earth, zal de aarde treffen, there would be lack of equipment. dan zou er tekort zijn aan spullen. And I said En ik zei that when that disease, dat wanneer die the ziekte, words of my tongue, de woorden van mijn tong, 4 years away, 4 jaar geleden will be fulfilled, vervuld zullen worden, I said ik zei there would be need to culture, there would be need to do research, dan zou er de noodzaak zijn om onderzoek te doen, om het op de kweek te meaning it zetten. would be a new disease. Dat betekent dat het een nieuwe ziekte zou And zijn. now here there are so many strains Er zijn zoveel verbindingen of this virus. van dit Now you virus. see Nu ziet u there is shortage of ventilators. dat er een tekort is aan ventilatoren. Now you see, Nu ziet u oh, you hear which country has
has kidnapped which masks that were going to which country in the sea. Of u hoort welk land heeft de maskers onderschept die via de zee naar een ander land gingen. Has hijacked a ship that was full of masks, surgical masks. Ze zijn gegijzeld, een schip dat vol met maskers was. We weten niet naar welk. The US has stopped it and taken it back to USA. De Verenigde Staten heeft dit tegengehouden en het teruggenomen naar de Verenigde Staten. Germany has stopped masks going to Brazil where? Duitsland heeft het tegengehouden dat er schepen met maskers naar Brazilië gingen. You begin to understand Je begint te begrijpen that the Lord is over dramatizing the words of my tongue, that you may understand that they are being fulfilled. Dat de Heer de woorden van mijn tong steeds groter maakt, opdat u zult begrijpen dat zij vervuld zijn. He is dramatizing an apanua. Hij That you may dramatiseert see het, what I meant. om te zien wat ik bedoelde. That you may know that my words are the words of Jehovah, Yahweh, God the Father himself. Opdat u zult weten dat mijn woorden de woorden van Jehovah Yahweh, God de Vader zelf zijn. And you see, En u ziet, when the prophecy is fulfilled, wanneer de profetie vervuld is, that now dat nu there is a lot of research going on globally now. er veel onderzoek gaande is nu wereldwijd. They want to know, Willen weten, how can we get a vaccine? hoe kunnen we een vaccin krijgen? What is the sequence of this RNA virus? Hoe ziet dat virus eruit? How does it replicate? Hoe vermenigvuldigt het zich? When it does enter the cell, the human cell, En als het de menselijke cel binnenkomt, what is the chemical messenger it transmits to the neighboring cells? welke chemische boodschap brengt hij dan over aan de naastliggende cellen? To instruct them to work for it Om hen te instrueren, om daarvoor te... and serve it. So you see, there's so much research to find vaccine and cure. Dus wij zien dat er zoveel onderzoek is om geneesmiddelen te vinden en vaccins. Hallelujah. Halleluja. And so that is what we've been looking at. En dus dat is waarnaar wij gekeken hebben. And I said, En ik zei, right from the onset, I want to say this. meteen vanaf het begin wil ik dit zeggen, That the prophecy of the coronavirus, dat de profetie van het coronavirus it essentially underscores a tremendous monumental message in essentie een enorme monumentale boodschap to onderstreept the Church of Christ, aan de kerk van Christus. saying, Die zegt, be careful now. wees nu voorzichtig. If you see this level of global distress, Als u deze mate van wereldwijde ellende it ziet, should remind you dan zou dit u aan of a moeten season herinneren aan een that is seizoen coming and around the door here. dat komt en voor de deur ligt hier. A season that will be characterized Een seizoen dat gekarakteriseerd by zal a worden global tribulation, door een wereldwijde verdrukking, by a global distress. door een wereldwijde And you ellende. see En wij zien that there is so much tribulation right now. dat er nu zoveel verdrukking is. There is a global tribulation going on Er is nu een wereldwijde verdrukking in every gaande country. in I elk don't land, mean the biblical tribulation, aangaande de Bijbelse verdrukking, but just the tribulation, the distress of looking for masks, of trying to quarantine people, finding a cure, looking for vaccine, hospitals are full, all these things. maar enkel de ellende van het zoeken naar maskers, zoeken naar spullen, zoeken naar een geneesmiddel. That Al distress deze is dingen. what I mean. De ellende, de There is stress, a die global bedoel ik. distress. And I said a lot of people being rushed to hospitals. En ik zei dat vele mensen met haast In naar het that ziekenhuis worden. prophecy, in fact, I said the hospitals are flooded. Ik zei dat de ziekenhuizen overstroomd zouden zijn. Look at the words of my tongue on all global TV in every country, in every hospital, my words. Kijk naar de woorden van mijn tong. In elk land, in elk ziekenhuis. De woorden van mijn tong. Every hospital in every country right now, Ieder they are full. ziekenhuis in elk land is nu Look vol. at New York City. New York stad. Look at Chicago. Kijk naar Chicago. Look at what's happening just globally, all nations. Kijk naar wat er gebeurt. Gewoon wereldwijd, alle landen. Paris. Look at what's happening in Madrid. Kijk wat er in Frankrijk, Parijs en Madrid. Look at all Italy. In heel Italië. The words of my tongue when I say people will be flooded, people being rushed to hospital. De woorden van mijn tong toen ik zei dat mensen
mensen met haast naar het spoed naar het ziekenhuis worden gebracht. And so I said En dus ik zei that when my words are fulfilled, dat als mijn woorden vervuld worden, then you shall know dan zult u weten that the Messiah is coming. dat de Messias komt. And so the coronavirus, that prophecy, En dus het coronavirus, die profetie, is speaking to the church, spreekt tot de kerk, is speaking to a generation, spreekt tot een generatie and saying en zegt that the Messiah is coming. dat de Messias komt. In other words, In andere woorden, please prepare the way. alsjeblieft, bereid de weg. In other words, In andere woorden, the time is over. de tijd is voorbij. We need to prepare now. U moet zich nu gereed The maken. Messiah is coming. The King is coming. De Messias komt, de koning komt, The King of glory. de koning der And heerlijkheid. so on that note, En dus daarover I want now to go back to the sixth seal wil ik nu teruggaan naar het zesde zegel, that we were looking at waar wij naar aan het kijken as waren. part of the message that is coming out of this coronavirus prophecy. Als onderdeel van de boodschap die voortkomt uit deze profetie van het Yesterday coronavirus. I took you to the throne of God, Gisteren bracht ik u naar de troon van God. and I'm glad we are reaching literally billions of people. En ik ben blij dat wij letterlijk miljarden mensen bereiken. The team looked at the statistics coming from the providers. Het team dat kijkt naar de statistieken die van de providers komen, Then we realized toen beseften wij that this is such an open door, an awesome door, dat dit zo'n open deur is, een geweldige deur. for the Lord to now explain to the nations Waardoor de Heer nu aan de volken kan uitleggen what this whole coronavirus is all about, waar dit hele coronavirus allemaal over gaat. and the instruction to humanity. En de instructie aan de And I said mensheid. that instruction En ik zei, die instructie is that the Messiah is coming. is dat de Messias komt. Prepare ye the way of the Lord. Bereid de weg van de Heer. Time is over. Er is geen tijd meer. And so when we looked at the sixth seal yesterday, En dus toen wij gisteren naar het zesde zegel keken, today I want to endeavor to finish the sixth seal. dan wil ik vandaag ernaar streven om het zesde And so zegel we are af te going to ronden. run through the seal. Zodat wij het zegel zullen doornemen. But yesterday I took you to the throne of God Yahweh, Maar gisteren bracht ik u naar de troon van God, Yahweh. and how the Lord has been bringing me to his throne in heaven En hoe de Heer mij naar zijn troon in de hemel heeft gebracht. on every occasion. Bij iedere gelegenheid, When the Lamb of God, the glorious Lamb of God, wanneer het lam van God, het verheerlijkte lam van God, is going to break the seal on the holy scroll of God. de zegel gaat openen op de heilige boekrol van And God. I said it is a wonder En ik zei, het is een wonder that we can even have this conversation, dat wij zelfs dit gesprek kunnen hebben. to talk about the events around the throne of God, Dat wij kunnen spreken over de gebeurtenissen and the rondom living de creatures there that interact with me and instruct me on this mission. en de dieren die met mij een uitwisseling hadden en instructie gaven over deze missie. It is a shocking wonder Het is een schokkend wonder to even know om ook maar te that the weten, events of the earth de are gebeurtenissen, now being instructed from the throne of God. dat de gebeurtenissen op de aarde nu geïnstrueerd So we worden saw vanuit about de the troon sixth van seal we're God. going to read again today, Dus wij zagen bij het zesde zegel, wat wij vandaag weer gaan lezen, that when the Lamb breaks the sixth seal, dat als het lam het zesde zegel opent, a tremendous situation unfolds on the earth. er zich een immense situatie op de aarde ontvouwt. A shocking situation. Een schokkende gebeurtenis, situatie, There waarbij is a universal earthquake, a universal shaking quake. er komt een universele aardbeving. There is a space quake Er is een ruimtebeving and the earthquake. en de aardbeving. And many times you've known earthquakes. En vele keren heeft u aardbevingen But gekend. yesterday the Lord comes to me and said by voice, Maar gisteren komt de Heer bij mij en zegt bij stem: he that is going to do these things on that day of the breaking of the sixth seal, Hij die deze dingen gaat doen bij het openen van het zesde zegel. he comes to me Hij komt bij mij and by voice says, en bij stem zegt it hij: will be the most historic earthquake that the earth has never seen. dat het de meest historische aardbeving zal zijn
die de aarde ooit heeft gezien, meegemaakt. The most historic earthquake De meest historische aardbeving that the earth has ever seen. die de aarde ooit heeft meegemaakt. In exact words, In precieze woorden, the earthquake will cause a total horrific demolition de aardbeving zal een totale, verschrikkelijke verwoesting teweeg brengen, as the earth has never seen before. zoals de aarde nooit eerder gezien heeft. In the exact words. In de precieze woorden. And I said, En ik zei, the scripture says there will be the shaking of the space. de schrift zegt, er zal het beven van And de some of the ruimte neutron zijn. stars will collapse. En dus de neutronensterren zullen They will neerstorten. rain on the earth Ze zullen regenen op de like aarde, raw figs, unripe figs, falling off a fig tree shaken by a monumental wind. als rauwe, onrijpe vijgen die geschud worden door een enorme wind. Afgeschud. And I said, En ik zei, if he's calling it, he's saying unripe figs. als hij het onrijpe vijgen noemt, Then he is emphasizing dan benadrukt hij the strength of the wind de kracht van de wind. that can shake and dislodge unripe figs from their mother connection, mother branch. Die onrijpe vijgen kan schudden en afrukken van hun moedertakken. What a terrible shaking that would be. Wat een enorme beving zal dat zijn, verschrikkelijk. And so we saw that the inhabitants of the earth, the kings, En dus wij zagen dat de bewoners van de aarde, de koningen, the princesses, de prinsessen, he said the mighty men, hij zegt de machtigen, the generals, de oversten, the rich, de rijken, he said all of them, hij zei allen, and the poor, en de armen, the widows, the orphans, de weduwen, de people wezen, of common occupation, de mensen met gewone beroepen, slave or free, de slaven of vrijen. they will run to hide. Zij zullen wegrennen om zich te Because verbergen. even the heavens will open, they will roll up. Want zelfs de hemelen zullen geopend worden. Zij zullen openrollen. Can you imagine? Kunt u het zich voorstellen? Every day when you go out, Iedere dag wanneer u naar buiten gaat. you know that the sky is above up here. En dan weet u dat de lucht hier Not boven that the is. clouds are covering you up here. Er zijn wolken die u bedekken hier. You know the sky the way it is. The normal order of creation. U kent de lucht zoals die is. De normale orde van de schepping. Can you imagine? Kunt u het zich voorstellen? Because you know the sun where it is. Want u weet waar de zon is. And you're reliably aware. En u bent ook goed vertrouwd You are met. trusted. U heeft erop vertrouwd. Because you know the sun speaks so much about how reliable our God is. Want u weet hoeveel de zon zegt over hoe betrouwbaar onze God is. How faithful he is. Hoe trouw hij is. Because you can be sure. Want u kunt er zeker van zijn In the morning the sun will come. dat in de ochtend de zon zal komen. And will give you light. En uw And licht the zal sky is geven. above. En de wolken And boven. the clouds are there. En de luchten zijn daar. En The normal order of God's creation. de gewone volgorde van Gods Can you imagine a schepping. day Kunt u zich een dag voorstellen when there is a horrific shaking, waarop er een vreselijk schudden is. a universal earthquake, Een universele aardbeving. whereby the sky rolls away. They also opens up, so you have an open-ended situation here. Waar de lucht wordt weggerold. Dus het open. Dus een open The situatie. heavens roll up. And he says the stars are shaken, they dislodge. Some of them they hit the cities, they knock down cities. En hij zegt de sterren worden geschud. Zij zullen steden omverwerpen. The day of terror. De dag van de And he's verschrikking. saying, while on the earth there is a massive earthquake. En hij zegt, terwijl op de aarde is er een immense aardbeving. Meaning, Dit betekent the Lord has been watching all this time the blackmail. dat de Heer al die tijd de zwartmakerij heeft He has been toegezien. watching disobedience and rebellion. Hij heeft de ongehoorzaamheid en de opstandigheid He has been toegezien. watching how a generation En hij kijkt hoe een generatie have said,
he is not God. gezegd heeft dat hij God niet is. And number 2, they have said he did not create them anyway. En nummer 2 hebben zij gezegd dat hij hen toch niet geschapen Number heeft. 3, they have said they don't need him. Nummer 3, ze hebben gezegd dat ze hem niet nodig Number 4, hebben. they have coined up their own theory how they came into existence. En ze hebben hun eigen theorie omhoog gegooid over hoe zij ontstaan zijn. Number 5, they went and looked for their own idol gods they are now worshipping. Nummer 5, ze gingen op zoek naar hun eigen afgoden die aanbidden Number zijn. 6, they rejected Jesus, the grace of God. Nummer 6, ze hebben Jezus, de genade van God, And afgewezen. on and on and on. En alsmaar door en door en door. And that is the day En dat de dag is now the Lord will have his say. waarop de Heer nu zijn zegje zal doen. The Lord comes back. De Heer komt terug. He now comes to answer mankind. Hij komt nu de mensheid antwoord He geven. comes to answer rebellious man. Hij komt de opstandige mens The rebellion antwoorden. of a generation. And so in that running, En dus daarin, you would think they should be running to the Lord. in dat wegrennen, zou je denken dat ze naar de Heer zouden toerennen. And they try to run away from the Lord. En zij proberen weg te rennen van de So Heer. in our introduction before we begin, Dus in onze introductie, voordat wij beginnen, I just want to stir you up a little bit. wil ik u een beetje opruimen. Why do they run away? Waarom rennen zij weg? And they talk to the mountains. En zij spreken tot de Which means bergen. the manner of distress is unbearable. You'd have to talk to a mountain. Dus de ellende, stress is zo erg ondraaglijk dat je tegen een berg moet praten. To tell the mountain to fall on you Om tegen de berg te vertellen and om op je cover te you vallen and hide you en u from verbergen he that sits on the throne voor hij die op de troon zit. and from the wrath of the Lamb. En van de toorn van het lam. But the mountains have been drifted, that they are moving. Big mountains are moving. Maar de bergen zijn weg van hun plaats gekomen. Zij The komen van mountains are hun shaking plaats. on that day. Telling the mountains to fall on you. Dat je vertelt aan de bergen om op je te Meaning vallen. you cannot stand. Dat He betekent- says, the day of their great wrath has come. Who can stand? En hij zegt, de dag van de grote toorn is gekomen. Wie kan er staande blijven? And so they are telling the mountains that are shaking to fall on them. En dus zij zeggen tegen de bergen, die zelf In other words, they are beven, saying, val op hem. you'd rather be covered by an avalanche of mountains and rocks Dus ze zeggen, je kan maar beter door een lawine van rotsen en than to bergen face this unbearable wrath of Yahweh. bedekt worden dan deze ondraaglijke toorn van God te So moeten, that we may not see his face. zodat je zijn aangezicht niet zal zien. In other words, to be in his presence. Seeing the face. Seek his face is to seek his presence. In andere woorden, om in zijn aanwezig te zijn. Zijn aangezicht zoeken betekent zijn aanwezigheid zoeken. In other words, they are saying, In andere woorden zeggen let the zij, rocks fall on us and kill us, laat de rotsen op ons vallen en ons doden. than to be in the presence of the Lord judging us. Dat is beter dan in de aanwezigheid van de That Heer tells te you right zijn. away that they know the level of blasphemy and blackmail they have done to his prophets. Dat betekent meteen dat zij weten hoeveel zwartmakerij en laster zij aan de profeten hebben aangedaan. The mightiest prophets of the Lord De grootste profeten van de Heer. that are now warning them. Even now, I am warning about that event. Die hen nu waarschuwen. Ook nu waarschuw ik over die gebeurtenis. They know the amount of blackmail and blasphemy they have done to the Lord himself. Zij weten hoeveel zwartmakerij zij de Heer zelf hebben aangedaan. They know the blasphemy they have done to the Lamb. Zij kennen de godlasterij, die ze het lam hebben aangedaan. That rather face God judging me, mountains fall on me and kill me. Dat ze zeggen beter dat de bergen op mij vallen dan dat de God mij oordeelt. In other words, on that day, people will long for death, but death will reject people. In andere woorden zullen de mensen op die dag verlangen naar de dood, maar de dood zal de So just mensen be aflaten. careful. A lot of people die also the same day, by the way.
Vele mensen sterven ook op die dag trouwens. But they are the living ones that remain alive who are running, longing also to die. Maar zij zijn degenen die leven, maar ze verlangen ernaar om te sterven. But they cannot die. Maar ze kunnen niet sterven. And so look at this now. En dus kijk nu naar. They are trying to run into the cave. Zij proberen de grotten in te Saying rennen. that there they will hide away from Yahweh. Want daar willen ze zich verbergen voor Yahweh. But who is it Maar wie is het that can run away from the Lord? die voor de Heer weg kan rennen? Where would you run to? Waar zou u heen rennen? Look at the futility of man. Kijk naar de vluchtigheid When van the de Lord mens. has finally come Wanneer de Heer gekomen and is rubbish the theory of evolution en de evolutietheorie tot afval heeft gemaakt. and rubbished the Big Bang theory, En the de, theory of the Big Bang. en de theorie van de oerknal tot afval heeft gemaakt. Ay, ay, ay. Ai, ai, ai. And then now, En dan nu, after he has rubbished what they were, their schools, where they had invested all their mind, nadat hij tot afval heeft gemaakt, al hun scholen, hun gedachtenscholen. some of them had already believed Sommigen hebben al geloofd that when they live this life, dat wanneer zij dit leven leven they are going to come back as a cat, as a dog, as a tortoise. en zij vertrekken uit dit leven, dat ze terug gaan komen als een hond, als een kat, als een schildpad. En nu The owner of creation is de schepper van de, finally shows up. die komt nu eindelijk. But who can run from the Lord? Maar wie kan wegrennen van de Heere? Do you remember Jonah? Herinnert u zich Jona? Jonah was called by the Lord. Jona werd door de Heere In geroepen. chapter 1, In hoofdstuk the 1 Lord told him, vertelde de Heere I hem: want you to go to Nineveh. ik wil dat u naar Nineveh Go to gaat. Nineveh Nineveh? because their sins have come to me. Want hun zonden zijn mij duidelijk geworden. And go and tell them to repent. En ga ze vertellen dat ze zich moeten Go and bekeren. serve me there, to prophesy there. Ga daar naartoe. And Jonah began to run away from God. En Jona begon weg te rennen van God. And Jonah said, En Jona zei: I will run to Tarshish ik zal naar Tarsis instead of going to Nineveh. rennen in plaats van naar And on Nineveh his te gaan. way, in the boat, and then En hij ging op de boot en something toen happens on the sea. dan gebeurt er iets op zee. Who can run away from Yahweh? Wie kan voor Yahweh wegrennen? My God, my friend. Mijn God, mijn vriend. What a mighty friend I have. Wat een machtige vriend heb ik. What a mighty God we worship. Wat een machtige God aanbidden wij. The one you cannot run away from. De ene waar u niet van weg kan And so rennen. when Jonah is running, Dus wanneer Jona wegrent, the Lord says, okay, just run, let me see how far you get. zegt de Heer: oké, ren maar weg, laat maar zien hoe ver je In the komt. middle of the sea, the ocean, Midden op de zee, de oceaan, the boat now is going down. zinkt de boot nu. The Lord decides he wants to bring it down. De Heer besluit dat hij deze wil neerhalen. He must bring it down. Hij moet deze neerhalen. An atheist, a pagan captain of the ship. Een atheïst, een heiden kapitein op het schip. A pagan Een heiden captain kapitein of the ship van het schip. is so mindful of his people Hij denkt zo aan zijn in the mensen boat in de boot, that he comes asking dat hij komt te vragen each person, aan ieder persoon: guys, jongens, we have tried to throw things, nothing is happening. we hebben geprobeerd om dingen te gooien, maar er gebeurt niks. Guys, Jongens, who is it? wie is het? Who is doing this to us? Wie doet ons dit aan? Who is doing this? Wie doet dit? And Jonah said, it is me. En Jonathan zegt hem: ik ben Let me het. just come out openly. Laat mij openlijk naar It voren is komen. He said, it is you. Ik ben het, hij zegt: And jij. then he also gives the solution there. En dan geeft hij daar ook The captain said, what should I do to you? de oplossing. En de kapitein zegt: wat zal ik Just doen? tie me and throw me into the ocean. Probeer mij maar en gooi mij in de oceaan. The captain of the ship, De kapitein van het schip, a pagan, een heidene, an idol worshipper, een afgodendienaar, cares so much about these people, his people. geeft zoveel om deze mensen, zijn When they are mensen. going to die, he says, no, don't. Als ze gaan He looks for sterven, the problem to throw out. zeggen zij: nee, doe maar niet. Het probleem moet overboord gegooid worden. And yet, En toch, no, Jonah, Jona, and yet Jonah
Jonah does not want to care for God's people Jona wil niet zorgen voor Gods volk in Nineveh, in Nineve, who are about to perish. die op het punt staan verloren te The gaan. boat is about to perish. De boot staat op het punt te verzinken. And the captain cares about these people. Say, no, they cannot perish. I have to find the problem. En de kapitein geeft om deze mensen en hij zegt, nee, ze kunnen niet verloren gaan. Ik moet achter het probleem komen. And En Noach, the prophet of God, de profeet van God, does not care about God's people in Nineveh who are about to capsize, about to perish. maakt zich geen zorgen om Gods volk die op het punt staan om te slaan, om verloren te gaan. The stomach of the fish. En hij komt in de buik van de vis. And there he says a prayer. En daar zegt hij een gebed op. He said, Lord, Hij zegt, Heer, when he was delivered later. toen hij bevrijd werd. When I was in the belly of hell, Toen ik in de buik was van de hel. there also you are present. Daar bent u ook. I knelt down and prayed and you heard me. Ik knielde neer en bad en u hoorde mij. Who can run away from Yahweh? Wie kan wegrennen voor Yahweh? When the sixth seal is broken, they try to run away and hide in the caves. Als het zesde zegel geopend wordt en je probeert weg te rennen om je Whether you go to the tombs, there also Jehovah is. Al gaat u naar de graven, daar is ook Jehovah. And yet, En toch, God's people Gods volk, who are born again, die wedergeboren who zijn, these people have been abusing, zijn mensen, they run to the Lord. zij rennen naar de Heer. They are always seeking the Lord's face. Zij zoeken altijd The het aangezicht, face of the Lord. het aangezicht van Why de these Heer. other people are running away? Have you seen the distinction? Waarom rennen deze mensen weg? Heeft u het onderscheid gezien? Who can run away from the Lord? Wie kan wegrennen voor de Heer? The sixth seal is broken. Het zesde zegel wordt The gebroken. book of Psalm 139. Het boek Psalmen 1:39. I am reading verses 7 to 12. Ik lees de versen 7 tot 12. Psalm 139. Psalm 139. 7 to 12 it says. 7 tot 12 hij zegt. Where can I go from your spirit? Again, where can I go from your spirit? Waar kan ik uw geest ontgaan? Where can I flee from your presence? Waar uw aangezicht ontvluchten? If I go up to the heavens, you are there. Al steeg ik op naar de hemel, u bent daar. And if I make my bed in the depths of hell, you are there. Of legde ik mij neer in de hel, zie, u bent daar. If I rise on the wings of the dawn, Nam ik vleugels van de dageraad. and if I settle on the far side of the sea, Woonde ik aan het einde van de zee. even there, Ook daar your hand will guide me. zou uw hand mij leiden. Your right hand En uw rechterhand will hold me fast. mij vasthouden. He says the following. Hij zegt het volgende. Verse 11. Vers 11. If I say, Zei ik, surely the darkness will hide me. ja, duisternis zal mij opslokken. The light becomes night around me. Dan is de nacht een licht om mij heen. Hey, Even the darkness will not be dark to you. zelfs de duisternis maakt het voor u niet The night duister. will shine like the day for you. Maar de nacht licht op als de The dag. darkness is as light to you. De duisternis is als het licht. For if you create, hallelujah. Halleluja. Why are they running? Waarom rennen zij weg? Where are they running to? Waar rennen zij naartoe? And who can run away from Yahweh? En wie kan wegrennen van Yahweh? Do you see the futility of human philosophies on this earth? Ziet u de vluchtigheid van de menselijke filosofieën op deze aarde? Do you see the vanity and the emptiness of human theories and ways of life on this earth? Ziet u de vluchtigheid en dat het niks is, de theorieën van op deze aarde? You can only play around with the Lord at this time before He opens heaven and comes to you. U kunt alleen maar spelletjes spelen voor die tijd, totdat hij tot u komt en de hemel opent. En hij zegt, Whether He goes down and lays His bed in the grave,
Of hij nu zijn bed in het graf neerlegt, there also Jehovah he will reach him. daar zal Jehovah ook hem There bereiken. also his face, wherever he's lying there in the grave, then he will be shocked. His face is looking at him. Waar hij ook is, daar liggend in het graf, hij is geschokt. Want hij kijkt nog altijd naar hem, de Heer. He's talking about the impossibility of escaping from the judgment of the Lord. Hij spreekt van de onmogelijkheid om het oordeel van de Heer te ontlopen. When the sixth seal is broken, Wanneer het zesde zegel geopend everybody in wordt, that dispensation, dat gaat over dat they are tijdperk, aware dan zijn zij zich that bewust the end now is near. dat het einde nu nabij is. Number two, Nummer 2, they are aware zijn zij zich that bewust sin is deadly. dat de zonde dodelijk is. Number three, they are aware Nummer 3, zij zijn zich that bewust Jehovah dat Jehovah cannot tolerate rebellion. opstandigheid niet kan. Number four, Nummer they are 4, aware ze zijn zich that the bewust blood of Jesus has power for deliverance. It is the only way out. dat het bloed van Jezus de kracht heeft van de bevrijding, dat het enige weg is naar buiten. This is God's domain. Dat is Gods domein, He's everywhere, overal, including inside the graves. ook in de graven. And they are saying to the mountains, En zij zeggen tot de bergen, please hide us. alsjeblieft verberg ons. Hey, What a terrible wrath where you long to die. wat een vreselijke toren waarbij u verlangt naar The de book of dood. Jeremiah 23. Jeremia 23, Jeremiah chapter 23. Jeremia hoofdstuk 23, Verses 21 to 25. versen 21 tot 25. He says the following. Hij zegt het volgende: I did not send these prophets, ik heb deze profeten niet gezonden, yet they have run with their message. toch zijn zij zelf gaan lopen. Ik heb toen niet tot Yet hen they have gesproken. prophesied. Toch zijn zij zelf So gaan he's talking profeteren. about those who have misled a generation. Hij spreekt over zij die een generatie misleid hebben. Like you see now, Zoals u nu ziet, there are prophets misleading them. zijn er profeten die hen misleiden. Even on the matter of the coronavirus, Ook als het gaat over het coronavirus. which everybody knows I prophesied. Iedereen weet dat ik dat geprofeteerd heb. But now there are prophets Nu zijn er who profeten are telling them die tegen hen that zeggen: don't worry, we cast it, we bind it. They are trying to bind coronavirus. maak u niet druk, wij hebben het uitgeworpen, wij binden het. Maak u niet druk over het They say, coronavirus. let me go up the mountain, Zij zeggen: laten we ons de berg op gaan collect for me some funds. en iets, Let me go up the mountain laat mij de berg op gaan and fast for you people up there. en ik ga voor u daarboven I will vasten. start binding the coronavirus, binding it and casting it. En ik zal het coronavirus beginnen te binden en het uitwerpen en uitwerpen. Who Ai. can run away from the Lord? Hij zegt: je kan niet wegrennen van de Heer. He's talking about the impossibility Hij spreekt over de onmogelijkheid of running away, van het of wegrennen, hiding away van het from the verborgen wrath of God. voor de toorn van God. Hey, Jeremiah now is talking about those who misled them. Jeremia spreekt nu over zij die hem misleid hebben. Verse 21. Vers 21, He's saying now verse 21. Hij zegt nu he's vers saying verse 21. 22. Vers 22. But if they had stood in my counsel, Hadden zij in mijn raad gestaan, they would have proclaimed my words dan hadden ze mijn to my woorden people. doen horen They aan would mijn have volk. turned them En hadden zij hen doen from their terugkeren evil ways van hun slechte wegen and from their evil deeds. en van hun slechte daden. He says verse 23. Hij zegt vers 23. Am I only a God nearby, declares the Lord. Ben ik een God van nabij, spreekt de Heer. Am I only a God nearby, Ben ik een God van nabij, declares the Lord. spreekt de Heer. And not a God far away. En niet een God van verre. Who can hide in secret places Zou iemand zich op verborgen plaatsen kunnen verbergen? so that I cannot see them? En zou ik hen niet zien? Who can hide in secret caves, secret places, Wie kan under zich secret rocks?
Wie kan zich verbergen in grotten, in verborgen plaatsen, onder rotsen, so that I cannot see them, zodat ik hen niet zou zien? declares the Lord. Spreekt de Heer. Do not I fill the heaven and the earth? Vervul ik niet de hemel en de aarde? Declares the Lord. Spreekt de Heer. Hey. Who can run away from the Lord? Wie kan wegrennen voor de Heer? And so, En dus, the prophecy of the coronavirus de profetie van het coronavirus that I gave die ik gaf to this generation, aan deze generatie, to the whole earth, aan de hele to aarde, the nations of the earth, aan de volken der the aarde. prophecy that is instructing a generation De profetie die een generatie and instructie telling geeft them en hen zegt that the hour of wrath is coming. dat het uur van de toorn komt. Prepare and escape in the rapture. Maak u gereed en ontvlucht in de opname. Because otherwise, Want anders, when that hour of wrath does come, als dat uur van de toorn komt, when it does bear down on the earth, als het neerkomt op de aarde, you will have nowhere to run to. dan zult u nergens naartoe kunnen Because rennen. nobody can run away from Jehovah. Dus niemand kan wegrennen voor Jehovah. He said, prepare. Hij zegt, maak u gereed, Whatever it takes to get out of that sin. wat het ook kost om daar uit dat toneel weg te komen. Whatever it takes to avoid this tribulation. Wat het ook kost om deze verdrukking Whether it means to take righteousness, te vermijden als u nu rechtvaardigheid moet aannemen. take the salvation of Jesus, Op de redding van Jezus. and to take holiness. En de heiligheid He aannemen. said, please do that thing. Dan zegt hij, doe dat ding alstublieft. Fanya hiyo kitu. Fanya hiyo kitu. Please do that thing. Doe dat ding Fanya hiyo alstublieft. kitu. Whatever it will take Wat het ook zal moeten for zijn, you to avoid this hour. zodat u dit uur kunt vermijden. He said, do it. Hij Do zegt, it now. hij zegt, Don't doe- delay. Do it now. Hij zegt, doe het nu. Fanya sasa, usichelewe. Fanya sasa. When it is still available and free, do it now. An hour is coming when you try to run away from the Lord, but you cannot. Nu het nog steeds beschikbaar is en gratis. Er komt een uur waarop u weg wilt rennen, maar u kunt het niet. The book of Job. Het boek Job. Job 26:26. Job 26, 26. You look at a generation trying to run away from the Lord. Kijk naar een generatie die probeert weg te rennen voor de Heer. Because right now the Lord has struck them with the prophecy I gave, with the coronavirus. Want nu heeft de Heer hen getroffen met de profetie die ik gaf, met het coronavirus. And they are still trying to run away. En ze proberen nog altijd weg te rennen. It has rubbished the most developed countries. Het heeft de meest ontwikkelde landen tot afval It has gemaakt. rubbished America. Het heeft Amerika tot afval The gemaakt. United States of America. De Verenigde Staten van With a Amerika. superpower stature. In haar It has supermachtstatus. attacked even their sheep, even their soldiers, the best of the land, their navy soldiers, the fleet, and the captain was infected. Zelfs hun soldaten, hun vloot en de marine en de kapiteins die worden besmet. Even the captain was infected. Ook de kapitein was besmet. It has attacked the hospitals. The best hospitals in the world in America are overwhelmed. The doctors are crying. They have no personal protection equipment. Het heeft de ziekenhuizen aangevallen. De artsen die huilen, ze hebben geen spullen om zich te beschermen. The top hospitals De topziekenhuizen with nuclear medicine. met nucleaire medicijnen. Those doing transgenics, DNA transfers. Zij die zelfs DNA overzetten. Doing DNA transgenics, doing gene transfers. De genen weten zij over te zetten. And nuclear medicine. En nucleaire It has geneesmiddelen. rubbished all of them. Hij heeft alles tot Who afval can joke gemaakt. with Jehovah? And yet they are not able to tell En ze weten het niet. that this is Yahweh doing it. Dat dit Yahweh is die dit doet. He's looking for our attention. Hij zoekt naar onze All the aandacht. preachers there are blind. De predikers daar zijn They are blind. not able to tell their government, look, this is the Lord. We need to return to the Lord. There is a prophet on the earth. They have arrived. Ze kunnen niet eens tegen hun regering zeggen, dit is de Heer, de profeten van de Heer, zij zijn gekomen.
And look at Europe. En kijk naar Europa. Same story. Hetzelfde verhaal. They are trying to run away from the Lord. Ze proberen weg te rennen voor de And that's why Heer. Jeremiah says, Dat is waarom Jeremia zegt. those prophets, those pastors, Die profeten, die pastors. if they had stood in my counsel, Als zij in mijn raad waren they gaan would have staan, received my message. dan hadden ze mijn boodschap ontvangen. And then he finishes by saying, En dan eindigt hij door te zeggen, who can run away? wie kan wegrennen? Who can hide away from me? Wie kan zich voor mij Am verborgen I houden? only a God of nearby here? Ben ik alleen een God van dichtbij? Am I not a God of far away also? Ben ik geen God van, ook van ver weg? When you cover with the darkness, Als hij komt met de that is duisternis, light to him. He sees clearly now. dan is dat nog steeds licht voor hem. Hij ziet alles helder. The generation has been trying to cover ourselves Een generatie heeft with medical technology, proberen te bedekken, verborgen te houden met medische with technologie, high-speed trains, met with treinen, aircrafts, met vliegtuigen, top hotels, tophotels, modernism. modernisme, Nutritionists directing you what to eat so you can live better. voedingsdeskundigen die u vertellen hoe te eten, zodat u beter kunt leven. Top oncologists Top kankerspecialisten hiding inside there. die daar zijn. Then he came and said, Toen kwam hij en zei, even there I can see you. ook daar kan ik u zien. Who can hide away from the Lord? Wie kan zich verborgen houden voor de Heer? Job 26:26, he says the following. Job 26:26, hij zegt het volgende. He says, Hij zegt, I ai, tell you. ik zeg u, Job 26, oh okay, so I don't have it. I don't have it here. Yeah, because I need to be... He says, hij zegt, the realm of the dead... Job 26 verse 6, please. Job The realm of 26 the vers 6, dead is naked before God. 5, de gestorvenen zullen opnieuw geboren worden. Destruction lies uncovered. Het graf is naakt voor hem en er is He geen spreads bedekking out the northern skies over the empty space. voor het verderf. Hij strekt het noorden uit over het And he ledige. suspends the earth over nothing. Hij hangt de aarde op aan niets, aan het niet. He wraps up the water in his clouds. Hij bindt het water in zijn wolken. And yet the clouds do not burst under their weight. Toch scheurt de wolk daaronder niet. He covers the face of the full moon, Hij bedekt de aanblik van zijn troon. spreading his cloud over it. Hij spreidt zijn wolk erover uit. He marks out the horizons on the face of the waters. Hij heeft een begrenzing afgetekend over het For a wateroppervlak boundary between light and darkness. tot aan de grens tussen licht en duisternis. Hey, Who can hide from the Lord? wie kan zich verbergen voor de Heer? The realm of the dead Het domein van de is dood uncovered to him. is onbedekt voor hem. Amos chapter 9. Amos hoofdstuk 9. I tell you. Ik zeg u. No. Today, I just wanted to begin with this little introduction here. Nee. Vandaag wilde ik gewoon met deze That you kleine may see the inleiding beginnen. futility of this generation. ili kwamba mpate kuona ubatili wa kizazi hiki. This generation in all their sophisticated efforts. Deze generatie in al hun wereldse moeite. They are futile efforts. Het zijn vluchtige pogingen. Look what he has done to them. Kijk wat hij hen heeft aangedaan. If you see the long trucks, Als je kijkt op de lange termijn, the freezer trucks, de and they collect, it's amazing. It's vrachtwagens, de koelwagens, zij verzamelen de... They are tying the bodies and piling and heaping and piling. The relatives cannot even come to bury them. De dode lichamen worden op hopen gegooid en The bijeengebonden. plastic bags, the black bags, the black plastic bags. They are tying and throwing with a paper bag stapled on it for the name and details. Hun familieleden, Throwing into the truck. The relatives cannot even come for them. hun familieleden kunnen hen niet eens opzoeken. Ze worden in zwarte tassen worden ze gelegd. Al die lichamen met een stuk And I papier erop. looked at it. Kisha nikaangalia And I said, En ik zei, what a generation. wat een generatie. Ai, Disobedience. Is ongehoorzaamheid. this how you have ended? Is dit het zo als u bent I geëindigd? asked them, is that the way you have now ended? Ik heb hen gevraagd, is dit zoals u heeft geëindigd With bent? all the sophistication, Met al uw wereldse the medical vooruitgang, technology, technologie, the aircrafts, de vliegtuigen, sending people to the space. die mensen naar de Is ruimte. this the way you have ended?
in de ruimte. Is dit het zoals u geëindigd bent? The coronavirus. Het coronavirus. That prophecy Die profetie is saying, zegt, please alsjeblieft, return to the Lord. keer terug naar de Heer. Keer terug. It will get worse. Het zal erger worden. It's gonna get worse Het gaat erger worden if you don't return. als u niet terugkeert. Because the sixth seal is unbearable. Want het zesde zegel is ondraaglijk. And he's saying the book of Amos, En hij zegt het boek Amos, as I finish this introduction, nu deze introductie afrondt, the book of Amos, boek Amos, it says the following hij zegt het volgende in Amos. The book of Amos, chapter 9, Het boek Amos, hoofdstuk 9, verses 2 to 4. versen 2 en 4 tot 4. Hij zegt, Though they dig down to the depths below, al drongen zij door tot in de hel, from there my hand will take them. mijn hand zou hen vandaar weghalen. Though they climb up to the heavens above, En al stegen zij naar de hemel op, from there I'll bring them down. ik zou hen vandaar doen neerdalen. Though they hide themselves Al verscholen zij zich on top of the Mount Carmel, op de top van de Karmel, there I will hunt for them ik zou hen and hunt them opsporen down om hen daar and weg te seize halen. them. En, Though they hide from my eyes en al verborgen zij zich voor mijn on ogen the bottom of the sea, op de zeebodem, there I will command the serpents daar zou ik een slang opdracht to geven bite them. hen te bijten. Though they are driven into exile Al gingen zij voor hun vijanden by uit their enemies, in gevangenschap, there I will command the sword to slay them. daar zou ik het zwaard opdracht geven hen te I'll doden. keep my eye on them. Ik zal mijn oog op hen richten. Hey. And yet, when the sixth seal is broken, En toch, wanneer het zesde zegel geopend the wordt, inhabitants of the earth, de bewoners van de aarde, they are trying to run away from Jehovah. zij proberen weg te rennen voor Jehovah, My friend Yahweh, mijn vriend the Yahweh, mighty God of de Israel. machtige God van And Israël. he's asking, Hij vraagt, but who can run away from God? maar wie kan wegrennen voor God? You rather surrender U kunt zich maar beter and overgeven. receive Jesus. Then you'll be safeguarded. You don't have to run away. You don't have to see that day. Dan zult u beveiligd zijn. Dan hoeft u niet weg te rennen. Hoeft u die dag niet mee te maken. Blessed people, Gezegende mensen, let us return to the Lord. laten wij terugkeren naar de Heer. The Lord is God. De Heer is God. He has smitten the earth. Hij heeft de aarde, He has used me to strike the earth with death. hij heeft mij gebruikt om de aarde met de dood te treffen. And a terrible death. En een vreselijke Because dood. for a long time, Want lange tijd I wondered. vroeg ik mij af, Preachers in America, de predikers in they are Amerika, aware that the mega prophets of Yahweh are here in Nairobi, Kenya. zij weten dat de megaprofeten van Yahweh hier in Nairobi zijn. And the preachers in America, Latin America, Brazil, En de predikers in Amerika, Latijns-Amerika en Brazilië, they want to continue their normal church service. zij gaan door, ze willen doorgaan met hun gewone Let's kerkdiensten. continue. Laten we doorgaan. Last Sunday we saw, Afgelopen zondag zagen wij, who hey, can ignore Yahweh? hoe kunt u Yahweh Look now. negeren? Kijk They nu, could not ignore him. zij konden hem niet negeren. When the cloud of God comes, Als de wolk van God komt, it is not a joke. dan is het geen grap. When you see somebody Als u iemand ziet appear into the scene, die op de tentonele into the verschijnt, Bible landscape, in het Bijbellandschap, then when he appears, en als hij he verschijnt, stands there dan staat hij daar. and he says, listen to me, heaven. En hij zegt, luister naar mijn hemel. Listen to the words of my mouth. Luister naar de woorden van mijn mond. Listen to me, the earth. Luister naar mij, de aarde. Open and bring rain. Open en breng And regen. in less than 1 minute, En minder dan 1 minuut. even the translator had not finished. Ook de vertaler was nog niet klaar. Wow. Wauw. Buhungu Stadium. Buhungu Stadion. Joro.
Joel, in the midst of the drought. midden in de droogte. Eldama Ravine. Eldama That Ravine. prophecy I gave in Toronto, Canada. De profetie gaf ik in Toronto, When I Canada. was preaching in Toronto, Canada. Ik predikte in Toronto, Canada. Telling the nation of Canada. Ik vertelde het land Canada. Please prepare the way the Messiah is coming. Alsjeblieft, bereid de weg, de Messias komt. Please return to righteousness. Keer alsjeblieft terug naar This is rechtvaardigheid. the hour for holiness. Dit is het uur van de heiligheid. Then I gave the prophecy that when I come to Eldama Ravine, the next meeting, Toen gaf ik de profetie dat wanneer ik kom naar Eldama Ravine in de volgende bijeenkomst, I will command heaven to open and rain must come down. Heaven must obey my tongue. dan zal ik de hemelgebieden te openen en de regen neer doen laten komen And en de the hemel group of moet mijn tong pastors from gehoorzamen. Canada who are curious to know, is it true that this man can literally command God, command heaven to open, and heaven obeys this man in this modern age? En er waren pastors in Canada die zich afvroegen, is het echt waar dat deze man de hemel kan gebieden om te openen in dit tijdperk? And I told them, En ik vertelde hen, if you want to come and see, als u wil komen om te kijken, I want to pay your flight ticket. dan wil ik betalen voor uw vlucht, And I voor paid for them. tickets en ik heb betaald voor Hotel, hen. everything. Alles. Hotel, Meaning well facilitated. goed gefaciliteerd. That means the Lord was crying for the revival of Canada. Dat betekent dat de Heer riep voor de opwekking van He Canada. was crying for the revival of the Western Hemisphere. Hij riep om de opwekking voor de westelijke halfrond. Because he knew Want hij that if wist they come and see with their eyes, dat als zij komen en met hun ogen zien, they will be lit up in their hearts dan zullen hun harten opgelicht worden. with unstoppable fire. Met niet te stoppen And they will vuur. go set up the Western Hemisphere with this revival. En het westelijke halfrond met deze opwekking gaan vestigen. I said, brengen. flight ticket, whole hotel, just come. Dus ticket, alle hotels, kom gewoon. Even the vehicles here at Eldama Ravine, transport facilitated. Ook de transport van hier naar Eldama Ravine. The day I arrive in Eldama Ravine De dag dat ik aankom in Eldama Ravine and stand at the altar of Yahweh en sta bij het altaar van Yahweh and start to pray en begin te bidden and say, Mighty Father, en zeg, machtige Vader, today, vandaag, listen to me, my friend. luister naar mij, mijn vriend. Today, Vandaag heaven must open here. moet de hemel hier vandaag openen. And the day is a dry day. There is no rain. En de dag is een droge dag, er is geen regen. But even those words, look at that. Those words. If you see somebody stand before Yahweh and say those words, how about if it does not rain? He would be humiliated. Ai. Maar ook die woorden, stel dat iemand daar komt en dat gaat zeggen en ze zouden niet uitkomen. Asimame tu mbele za Yahweh. Asimame tu mbele za Kwa Yahweh. madhabahu ya Bwana Yahweh. Kwa madhabahu ya Bwana Yahweh. Bwana Mungu. Bwana Mungu. Alafu aseme mambo haya Halafu aseme mambo haya kana kwamba anamuamurisha Mungu. kana kwamba anamwamurisha Mungu. And he spoke. I spoke like I was commanding God. I said, Mighty Father, today heaven must open here today and rain must fall here. You En ik must sprak. open heaven here today. Mighty Father, today you must open heaven here today and bring down rain here today. Eldama Ravine Koibatek. En ik sprak naar de Heere, ik gebood de Heere, van machtige Vader, vandaag moet u komen en regen brengen hier naar Eldama Ravine, Gebatek. If you see a dispensation where the church is rotten, the pastors are pregnating women, abortions are in the church, women are dressing naked, there is apostasy, false prophets. If you see a dispensation Als u een tijdperk ziet where the church is fallen, waar de kerk gevallen is, the pastors are sleeping with women, de pastors slapen met vrouwen and pregnancies in the worship team, en zwangerschappen in het aanbiddingsteam. and abortions because they don't want their wives to know. En abortussen, want zij willen niet dat hun vrouwen het weten. And the false prophets are full in the church. En de valse profeten zijn volop in de And kerk. false Nigerian prophets are running everywhere. De valse Nigeriaanse profeten zijn overal. And false Nigerian apostles are running everywhere. En valse Nigeriaanse apostelen zijn overal. If you see a generation where the women are dressing in immorality
in the church. Als u And een nobody can rebuke. Als u een generatie ziet waar vrouwen zich naakt kleden in de kerk en niemand kan hen vermanen. In the midst of that drought. Te midden van die droogte. In the midst of that closed heaven. Te midden van die gesloten hemel. Someone appears. Verschijnt er iemand. And stands at the altar of the Lord Yahweh. En staat bij het altaar van de Heere And Yahweh. say, mighty Father. En zegt, machtige Vader. Jehovah Yahweh. Jehovah Yahweh. You know I have no other friend except you, Lord. U weet dat ik geen andere vriend heb behalve u, Heer. But mighty Father. Maar machtige Vader. Today. Vandaag. You must open the word is must. You must open heaven here today. Moet u hier vandaag de hemel openen. And bring down rain here today. En hier vandaag regen And neerbrengen. in a short while. En in korte tijd. Wow, rain is falling. Wauw, valt de If you see regen. somebody like that, Heeft u ooit iemand gezien you zoals have to dat? fear that person. Dan moet u die persoon You vrezen. have to know he's walking very tight with God the Father. There is almost no distance Dan moet between u him and God the weten Father. dat hij heel dicht bij God de Vader wandelt. Er is bijna geen afstand tussen hem en God de Vader. In a dispensation that is rotten. In een tijdperk dat rot is. In the dispensation In de tijdperk, het where there is tijdperk no respect for God, waarin er geen respect is voor God. no fear of God. Geen And godvrezendheid. if you see him stand up En zie je hem opstaan in Kisumu, December 22nd, in Kisumu, 22 december. give a prophecy earlier. En hij geeft eerder een profetie. And then that when he comes to Kisumu, the cloud of God must come down. En wanneer hij naar Kisumu toe komt, dan de wolk van God. God moet neerkomen. And in Kericho was worse. En in Kericho was het erger. At the Kericho Teachers Training College grounds. Bij het Kericho Leraren Kericho Trainingscollege. TTC. Het terrein daar. Kericho TTC. Kericho At that TTC. place. Op die plek, And if you see somebody stand als je iemand ziet staan. in a big meeting, cripples have walked, blind have seen, what? And the deaf are hearing. He's taking testimonies. In een grote bijeenkomst. Dus de kreupelen staan op, de blinden, de doven. Hij neemt getuigenissen af. First of all, Ten eerste, when he just walks into the stadium, als hij gewoon het stadion binnenkomt lopen, to walk from everywhere. dan beginnen de kreupelen overal te lopen. Fear that man. Vrees dan die man, vrees die persoon. Just appearing in the stadium. Hij verschijnt enkel in het stadion. And the stadium was as quiet as a graveyard. En het stadion was zo stil als een begraafplaats. The cripples are lying like this. They are stranded with cripples in the stadium. De kreupelen liggen er zo bij. Ze zijn gestrand met kreupelen in het stadion. They are stranded with their cripples and blind and deaf. Ze zijn gestrand met hun kreupelen, blinden en doven. But when they bring him to the stadium and he just walked into the meeting like this, the cripples get up, the blind, chaos. If you see that person, Maar toen hij gewoon het stadion binnen kwam lopen, de kreupelen staan op, de blinden, een chaos. U moet die persoon vrezen. he has not yet gone and touched anybody. No, Hij he's is at the niet, altar here. nee, hij is niet erop uitgegaan om mensen aan te raken. Hij was gewoon op het And altaar, sometimes hier. he's just walking and worshiping the Lord. Hij wandelt gewoon rond en aanbidt de Heere. And the cripples are getting up like this, in a dispensation that was dark. En de kreupelen staan zo op in een tijdperk dat donker was, If you duister. see that person, Als u die persoon you don't have to ziet, fear him. dan moet u hem vrezen. But in Kericho, after he did that, Maar in Kericho, nadat hij dat deed, then he stood before the meeting in the middle of testimonies. toen stond hij voor de bijeenkomst, te midden van de getuigenissen. Then he said, God the Father, En hij zei, God de Vader, he took me up there and showed me the cloud of glory. hij nam mij mee naar boven en hij toonde mij de wolk der He heerlijkheid. put numbers on them. En hij nummerde ze. Today I can reveal. Vandaag kan ik A openbaren. group of them, he put one, number one, a group. Another group, number two, a group. Another group, number three. That's how he numbered them.
De heerlijkheid was in groepen. Één groep met allemaal 1, 1, 1. Een andere groep met 2, 2, 2. 3 en 4. Hij clustert ze en geeft ze een nummer. Toen ik in Kericho stond, te midden van de getuigenissen. En ik vroeg hem, Heer, wat is dit? En hij zei, komt daar naar beneden, naar u toe. Akasema nitakuja kule chini kwako. And I say it so in the day. En ik zei tijdens de dag. And in the night when I came for the kesha. En in de avond toen ik voor de nachtwaker kwam. I repeated it like this. Herhaalde ik het zo. In the next few minutes the cloud of God covered the meeting. En in de volgende paar minuten kwam de wolk op deze manier en de wolk bedekte de bijeenkomst. And when I was walking at the altar, you see the cloud was coming. He wants to touch my head. He wants to cover my head with his cloud. En toen ik op het altaar liep, zag je dat hij mijn hoofd wilde aanraken. Hij wilde komen. Dit is overal op het internet. And in Kisumu, December 22nd. En in Kisumu 22 december. I gave the prophecy before. Gaf ik de profetie daarvoor. And then the day before. En toen de dag daarvoor. Day 1. Dag 1. I said. Zei ik. I see the glory pouring here. Ik zie dat de heerlijkheid hier stroomt. En ik zei. I see rain like shower this end and this end of the tent. Both sides of the tent. Ik zie regen als een douche aan twee kanten van de tent. The prophecy of the cloud I had given was lying on the web. De profetie van de wolk die ik gegeven had, lag op het internet. And the next minute. En de volgende minuut. What they did not know. Wat zij niet wisten. Is that night. Is die nacht. The Father came to me. Kwam God de Vader naar mij toe. At that hotel room. In die hotelkamer. And he said, I'm coming to visit you today. En hij zei, ik kom hem vandaag bezoeken. And he showed me how he's going to come. En hij liet mij zien hoe hij gaat komen. And he showed me that when I'm at the altar. En hij liet mij zien dat als ik op het altaar ben. I saw him, the cloud beyond the lake. Toen zag ik hem, de wolk, voorbij aan het meer. I saw Jehovah beyond the lake. Ik zag Jehovah voorbij aan het meer. Coming towards the city. Die kwam naar de stad toe. But I was very shocked. Maar ik was heel geschokt. Because suddenly he arrived. Suddenly. When I thought it was too far. Suddenly he had arrived. Maar plotseling, want ik dacht dat hij nog ver weg was. Maar plotseling was hij aangekomen. And the weight of the cloud hit me. En het gewicht van de wolk trok mij. In that dream when he came to tell me tonight, this morning I'll come to you. In de droom toen hij mij kwam vertellen, deze ochtend zal ik bij u komen. En ze zullen u vrezen. And they will now put their faith in you. En zij zullen nu hun vertrouwen in u hebben. To receive Jesus. Leidt hij nu om Jezus for the coming of the Messiah. te ontvangen en zich gereed te maken voor de komst van de Messias. Yeah, so he hit me. Ja, dus hij trof mij. I thought it was fine. He hit me. He had arrived and he hit me. Toen hij aankwam, hij was gekomen en hij raakte mij aan. Hij trof mij. And by voice he said. En bij stem zei hij. I almost killed them all. Ik heb hen bijna allemaal omgebracht. So he's too holy. He's very holy. He could have killed all of them. Want hij is heilig. Hij is te heilig. Hij had hen allen kunnen doden. But why am I bringing this at the introduction of the sixth seal? Maar waarom breng ik dit naar voren in de inleiding over het zesde zegel? Bringing this in the heart of the coronavirus. Waarom kom ik hiermee in het hart van het coronavirus? Even those who are already cured. They are getting reinfection with another strain. Zij worden They are geïnfecteerd. showing that they still have the virus. Ze komen erachter dat... Why am I bringing this here? Waarom breng ik dit hier? Because I'm saying. Omdat ik zeg... The preachers of the world. De predikers van de wereld. From Asia to America to Australia to New Zealand. Van Azië tot Amerika, tot Australië, tot Nieuw-Zeeland. And I'm glad that yesterday we were trending in Australia. This broadcast was number 1 in Australia. En ik ben blij dat gisteren deze uitzending nummer 1 was in Australië. That means they are now listening. They are now watching. Dat betekent dat men nu luistert. Zij nu kijken. And in many countries it was number 1. It was trending in Dubai, Saudi Arabia, United Arab Emirates, wherever. It was trending in many nations, Europe also. But I'm saying. En zij stonden op nummer 1. The preachers all over the world. De predikers overal ter wereld. They knew that these things are happening here. Zij wisten dat deze dingen hier gebeuren. And they are
attempted to move on with their ministries as usual. En zij probeerden verder te gaan met hun bedieningen And zoals yet gewoonlijk. Yahweh, the Lord Yahweh, whom they are worshiping, they are praying to, has already visited the earth. Terwijl Yahweh, zij die zij aanbidden, waarnaar zij bidden, die heeft de aarde al And they are bezocht. attempting to ignore him. En ze proberen hem te And negeren. Yahweh is asking, En Yahweh vraagt, where are you to receive me? I have arrived. waar bent u om mij te ontvangen? Ik ben gekomen. Why did you come to receive me? Waarom bent u niet gekomen om mij te No, I am ontvangen? too busy with my church. Oh, ik ben te druk met mijn kerk. No, I am busy as a lawyer. Nee, ik ben druk als een No, I am a advocaat. busy doctor. Ik ben een drukke arts. Then he shut it down. Toen heeft hij het afgesloten. The cloud acted. De wolk is actief geweest. Heeft gehandeld. Finally, the cloud now exerted his authority. Nu heeft de wolk zijn autoriteit getoond. Now you cannot go to those churches Nu kunt u niet naar die kerken to do those Paschal services. om die diensten te doen. You say, oh, that somebody may run and shut those doors. Shut those doors so I don't have to see those useless fires. Hij zegt, laat iemand die deuren sluiten, zodat ik deze valse vuren niet hoef te Shut zien. all those doors. Ik leg het stil, ik sluit al die That they may deuren. not light up useless fires before me. Opdat zij geen vals vuur voor mij zullen aansteken. Do you understand that when the cloud of God comes, it's not a joke? Begrijpt u dat wanneer de wolk van God komt, het geen grap is? And so blessed people. En dus gezegende mensen, Amos chapter 9, I was reading up to verse 2 to 4. Amos hoofdstuk 9, ik las 2 tot en met 4. And so I want us to slowly start now the message of the seal after that introduction. En dus ik wil dat wij langzaamaan de boodschap van de zegel gaan ingaan, na die introductie. I want us to enter the message of the seal now. Ik wil dat wij nu de boodschap van de zegels In ingaan, the mighty name of Jesus. in de machtige naam van Jezus. And so, En dus, let us take a quick 15-minute break. I'll be here at exactly 8:30 sharp. 8:30 sharp, because something, whatever you want to milk, you do something. We have only 15 minutes. ik ben hier, we nemen een pauze. Ik ben precies om half After Ach, this terug. short break. After this short break. na deze korte pauze. We have only 15 minutes. We hebben maar 15 minuten. When we come back, Als wij terugkomen, I want to run down the entire sixth seal wil ik door het hele zesde zegel gaan. so that we can now enter the message of the tribulation and the seventh seal. Zodat we nu de boodschap van de verdrukking en het zevende zegel binnen kunnen gaan. And I will handle the En ik zal het afhandelen